het was goed om hier weer te zijn. Ik ben in het verleden natuurlijk een aantal keren geweest in mijn rol van staatssecretaris van Justitie, nu als staatssecretaris Koninkrijksrelaties. Dus het was een hernieuwde kennismaking. Maar we waren hier ook om met de Europese Unie te spreken over hoe de Europese Unie ook kan helpen met financiering om hier projecten te doen. Bijvoorbeeld op het gebied van waste management, maar ook te kijken naar de raffinaderij, want daar moet natuurlijk ook het nodige gebeuren. En verder ook gesprekken gehad met de ministers, met de fractievoorzitters. Nou, hier is zo'n project bekijken op diverse plekken geweest. Was goed om hier weer te zijn. En ook kijken hoe we de samenwerking tussen Aruba en Nederland kunnen intensiveren de komende tijd. Ja, we hebben als Nederland 24 miljoen euro uitgetrokken. En dat hebben we gedaan voor alle 6 eilanden. Normaal gesproken doet Nederland natuurlijk vooral de dingen ook voor Bonaire, Stesia en Saba. Want dat zijn zeg maar bijzondere gemeentes van Nederland. Terwijl Aruba, Curaçao en Sint Maarten natuurlijk landen zijn die zelfstandig dingen beslissen. Maar we vinden het heel erg belangrijk dat er veel dingen gebeuren op het gebied van voedselzekerheid. De prijzen gaan omhoog. Geopolitiek gebeurt er het een en ander. Waardoor je niet meer zeker weet of je dingen kunt importeren van Venezuela, van Colombia, van Amerika. Dus het is belangrijk dat er meer voedsel geproduceerd wordt op Aruba, op Curaçao, op Sint Maarten. Dus vandaar dat wij een fonds hebben waar gebruik van kan worden gemaakt om ervoor te zorgen dat er hier meer voedsel wordt geproduceerd. Ik ben een groot voorstander van de wet HOFA en ik hoop ook echt dat dat hier op het eiland er ook wordt ingestemd met de landsverordening die daarvoor ook noodzakelijk is. Want door de wet HOFA gaan de kosten om te lenen voor Aruba enorm omlaag. Dat scheelt al in eerste instantie 60 miljoen euro. Dus dat is 120 miljoen hier aan Florijnen. Dat is 1. En 2, er komt daardoor de mogelijkheid om goedkoop bij Nederland te lenen in plaats van duur bij banken op de markt. En daarmee kan er volop geïnvesteerd worden. Bijvoorbeeld in het verbeteren van de wegen. Bijvoorbeeld in de raffinaderij in het gebied daar. Of in woningbouw of in andere zaken die belangrijk zijn voor de Arubanen. Dus het is heel erg belangrijk dat naast de wet HOFA, die in Nederland door het parlement moet, hier ook de landsverordening door het parlement gaat. Want dan komt er echt veel meer geld ter beschikking voor de mensen op Aruba.